synergiewerking met Omroep Max had Omroep Friesland het Oranjel hier reportages maken voor het programma Expeditie Nederland. De besten sturen wij nog eens uit. De reportages binnen maken naar aanleiding van een thema. We beginnen nu met het thema recycling. Tuurlijk is het goed om voor die werk of voor een keusproject gebruik te maken van afval. Maar wat nou als recycling onderdeel maakt van die 1000 limmen? Wat gebeurt er dan? Dat weten ze hier, in Vrijland. Vrijland leidt vlak onder Ljout en haar bewoners leven hier off-grid. Dus zonder stremend water, gas of stroomaansluiting of riolering. Irma, Hi. hoi. Jij bent de oprichter van Vrijland. Ja, onder andere ja. Wat is dit hier? Dit is een mierskip, Lietse Eco-community nemen wij dat. En wij werken hier aan een stukje permacultuur, bewustwording van hoe ga je nou met dingen om. En we willen de biodiversiteit hier stipje, zelf voedselproductie doen zo vol mogelijk. Meest kan ontvangen kunnen en zo vol mogelijk mij elkaar hier een betere wereld meidje. En hoe werkt je dus? Ik wij in dat hoeske daar, maar de Wiemoenen. Mogen we daar eens zien? Jullie mij zeker zien, kom verder. Gezondheid. Dank u, ja, het gaat de hele dag door. Ja, ben je net helemaal fit? Nou, ik had nou al denk ik al 6 weken of zo. Ach. Maar dat is elke winter bij mij, zei je. Ik ben een echte Fries wat dat betreft. Ja, want het ben wel pittige winters hier, kan ik me voorstellen. Het is hier behoorlijk pittig, ja. Ja, het is wel eens oudjen, mag ik zeggen. Het is wel eens wat Spartaans. De techniek verliet je wel eens even in de winter. Nou, douchen wel net altijd, dan heb ik geen warm water. Dat gebeurt zo nou dan ik wel eens. Je moet ik in de Rijn en in de Kjeld moet je met jerrycan water helpen bij het gebouwtje daar verderop. En als de wind hier volop stiet, nou dan spoekt het je wel, mag ik die zeggen. Hé jongens. Jongen. Dus dit is die bankkamer. Dit is mijn paleis, ja. En het is al hier recycled spul hier, hè? Alles was juist. Had ik net nagekocht, zelfs het isolatiemateriaal, dat zijn recyclede spiekerbroeken. Dat heet metissen. En dat isoleert voor lood, warmte en kjeld. Oké. Dus ideaal. Alles is wat dat betreft kriegen of bij de kringloopwinkel wij. Oh, dit is trouwens dan de wc of trouwens of de Dit douche? is, ja, we gaan hier achter het sanitair, we moeten hier wel naar binnen. Ik kan je wel even zien laten hoe de wc hier werkt. Ja, Dat oké. is een droogtoilet. Er zijn rommen plakken. En wij scheiden ontlasting van de urine. Dus de urine komt voorin en dat gaat rechtstreeks richting een vet. Ontlasting sparen wij op, is de amer vol. Dan gooien we het in containers boeten. En dat bewaren wij totdat de compostering klaar is van wat we nu hebben. En dan gaat alles daarin weer op een compost. En dat gaat later al weer op de tuin. Wat is dat mooiste nu, Paul? Ik ben een wormenbak aan het maken. Een wormenbak. Wormenbak. Ja, dan gaat ons groenafval gaat erin. En nou, er komen wormen in, die eten dat op. Ja. En als ze klaar zijn met eten, en dan kunnen we deze legen. Dan kunnen we er een kruiwagen onder zetten. En dan halen we de compost eruit en dan kunnen we prachtig over de tuin kunnen we dat verspreiden. Ja, want jullie hebben daar eigenlijk ook een compostbak. Waarom kun je dan Ja. niet gewoon die schillen erbij op gooien? Omdat we heel veel last van ratten krijgen. Het wordt dan een broedplaats voor ratten. Dus is het beter om het in een afgesloten bak te houden. Ah, oké. Dus er komt nog heel wat bekijken bij Ja. het hele recyclen eigenlijk. Ja, maar het is heel, ja, als de bak eenmaal klaar is, dan doen de wormen die doen het werk eigenlijk. Jouw hen niet de boerenkool op? Nee hè, die vinden het wel lekker, maar ze eten nooit zo volle boerenkool dat wij er net meer voor eten kunnen. Dus dat valt wel wat aan. We delen dat gewoon met elkaar. Zullen wij alle jessa leven, Matta, Jim? Nou, matten is vind ik altijd een heel groot woord. Ik denk dat wij aasten weinig keus meer hebben dan dat we het oors matten doen. Maar het is juist zo leuk en creatief als je van wat ouds weer wat nijs meidje.
Dat maakt het ook gewoon heel creatief. Dat zeggen we hier op een hele plaats. Alles is eigenlijk van oude meuk maken. Of iets wat beschadigen wie bij een bedrijf. De dakplaten die we in steken. Daar hebben we de stikken uitzagen. Maar we hadden dakken wel mee belijn. En oors dat we gewoon al je vernietigen. En zelfs het puin wat bij ons uit de groen komt. Dat broeken we weer voor het bouwen van stien morkes. Dus alles kun je weer broeken. Ja, je bent nog helemaal op oude jaren. Nou, het is een way of life. Het is een way of life, ja. Welkom op het TT-circuit in Assen. Dit is Mariska van Wijngaarden, een echte trossetter. Doet ze 2 jaar oud weer, bleek ze minderjarig te wezen. En op haar zonde waart ze heel doof. Troch implantaten kan ze wel wat jaren. Maar doet Mariska 15 jaar kregen ze kanker. Ook dat had ze trostien. En nu is het bewijs dat er uit al die zwierigheden echt wat heel moois voortkomen kan. Nou, ik heb altijd belangstelling gehad voor motorraces. En het begon eerst met gewoon motoren op straat. Die ronkelende motoren vond ik echt geweldig. En toen keek ik naar MotoGP op televisie. En toen begon ik steeds meer dingen te begrijpen wat ik echt prachtig vond. En zo is mee gaan groeien van ja, ik wil dit ook echt heel graag. Maar hoe? Ja. Dat is lastig. Nou, zo kwamen ze bij ons. Ik heb hier een toerrit georganiseerd, motorrit. En zij hier zich ook op jong, dus zo heb ik wel kennengelerd. Oké. Ja. En toen kon zij zelf al motorrijden? Ja, toen weer ze maar haar eigen motor, haar eerste motor. En nou, toen hier ze al echt een race-stijl, dus elke bocht kwam knibbels in de boeten en een kont naar het zadel. Ja. En ja, dan praat je met elkaar en toen begreep ik van Mariska dat haar grote droom weer om zelf op circuit te racen. En ja, toen woon ze al met dat ding, ik wat hut op het dik. Die ik een R6, kreeg als deze racer. En toen had ik maar eens met hem bellen. Ik zei, dit is net meer vertrouwd. Ik zei, ik kan beter op circuit doen en ik wil wel helpen. Dus zo is dat ontstaan. Oké. Dus toen had ik een racemotor voor de bout, een Yamaha TRX. Een racemotor voor haar bout? Ja, dus eigenlijk, ja, ik had zelf nog een motorzaak en had ik van verschillende onderdelen had ik een racemotor samengesteld. Maar wat wie dat dan niet nou dat ze dacht, ik ga een racemotor voor haar bouwen? Ja, weet je, soms moet je ik iemand helpen om een droom te verwezenlijken. Dus het leven is net alleen maar heel veel zin, je moet ook leuke dingen doen. En we hier in de klikwool en ik denk van nou, en zij hier die droom, nou ja goed, toen ik hier wat kennenleerd en had ik geschiedenis jet. Ik denk van dit mag wezen. Nou, wat mooi dat zo'n man en zo'n team dat doet voor jou. Ja, het is echt fantastisch. Ik ben zo enorm dankbaar. En het is gewoon heel veel werk ook in om dit allemaal voor elkaar te krijgen. En dat die mensen, mijn fans, supporters, sponsoren me allemaal gunnen. Ja. Zo van, het is jouw leven, we doen het echt voor jou. Ja. Ja, dan wordt het weer emotioneel. En ja, dat is gewoon mooi. Dit doe je niet zo even. Nee, echt niet. We gaan nu alles klaar verder. Maar eerst even rustig de laatste ding aanklaaien en dan is het een minuut of 8 voor de race. Goede start proberen te maken en daarna genieten. Ja? Dan komt het vast goed. Nou, doe maar. Aan de kant, het is wachten. Omdat de Suzuki ook een hele mooie auto en dat loopt niet gedaan en de Zo blijf jij doorzetten. Ja, je moet toch doorgaan, dat zeg ik altijd. Blijf sterk, geef niet op. Kijk naar mogelijkheden en niet in onmogelijkheden, zeggen we altijd. Op de jochterstikken knallen de coureurs met dik 200 km in de uur over het circuit. Na een minuut of 20 is het spektakel alweer voorbij. Goed zo. Nou,
Het mag nog wat sneller, maar dat is jullie vorm. In ieder geval mooi constant gereden. Hier, een lekker zweet. Dat ging al iets beter, maar Ja. kan nog beter. Hoeveelste ben je nou geworden? 18e. Dan kan een winkel. Ja. Ja. Maar we hebben super gereden. Nou weer op naar de volgende. Precies, daar ga ik voor. Ja.